Er wordt gewoon terugwerken bij de Riappelloods in Jesterbierum, wilst op het terrein een explosief leidt. De sorteerders maken haar er net al te druk om. Ek als krokken ze sneu een bot. Ja, je wordt even koud. En dan zeg je, nou, even bellen. Eerst naar de ontvanger van de avond. Ja, die zou de politie meteen bellen. EOD. Nou, dat is zo. Dan ben je een uur verder. In de box, maar je avond is je voet. Hoe ging dat? We scherven opsneuren met die en ploft uit een keer. En nou, dat is iemand, hij jek even. De bomen even heen en weer. En de leiden erop een boom en alles uit. En nou ja, toen is het spul eruit gekomen. Bij de opslag komen Riappels uit onder oren Friesland, Drenthe, Greensland en Duitsland. Het is net duidelijk waar de granaat waar komt. Deze lading kwam met Meppen, Nieuwenoord, Drenthe. Nou, en toen de Duitse grens hoor, zei dat nog maar eens. En net in op het traject naar Jesterbierum zeeg het projectiel. Ze zijn eerst over de rooimachine gegaan, ben over de straatbaan gegaan, in de auto. Ze hebben een 100 kilometer rijden, die eruit. Hebben ik net zo, en ze gaan er weer uit en dat is hij. De explosieve opruimingsdienst had net een soort haast om de granaat onschadelijk te maken. Ze komen van de weken een keer del. Dus er is voor het ontploffingsgevaar? Nee, dat zijn ze. Ja, aan dat kind wel. Nou ja, we staan er aardig dichtbij nou. Ja. Maar dat is wel vertrouwd? Ja, nou ja. Dan laat je er gewoon even sneuren ermee die hoort. We kunnen er dus van uitgaan dat er geen gevaar is voor mens of dier.